Ze gaan nou met de hond naar binnen, dus... In Roosendaal en in Etten-Leur. En op allebei de locaties hebben we een verdachte aangehouden, dus twee verdachten in totaal. In Roosendaal een 45-jarige man, in Etten-Leur een 43-jarige man. Zij zijn beveiligingsmedewerkers en zijn betrokken, mogelijk betrokken, bij de kluisroof bij de Rabobank die begin maart was. Loopt al enkele weken vanaf dat we de kraak ontdekt hebben. We namen al eerder een computerserver in beslag bij het beveiligingsbedrijf. Nou, en alle andere informatie die uit het onderzoek naar voren is gekomen wijst naar deze twee verdachten. Die zijn aangehouden voor betrokkenheid en zitten op dit moment in beperking. Voor zover ik begrepen heb, is de Rabobank nog bezig met een inventarisatie. We kunnen dan wel spreken over honderden kluisjes, dus ook honderden gedupeerden. En wat exact de financiële schade is voor die mensen, naast de emotionele schade, dat is nog niet helemaal duidelijk. Maar we hebben het wel over aanzienlijke geldbedragen.